Mooi. Ik ben weer lekker het bos ingedoken en ik ga mezelf hier de komende 24 uur vertoeven. 24 uur, dat betekent ook dat ik hier de nacht ga doorbrengen en daarvoor heb ik een aantal spulletjes meegebracht. Iets minder spulletjes dan dat ik normaal zou meebrengen rondom deze tijd van het jaar met het weer als ik een nachtje in het bos ga snurken. Het weer is redelijk onstuimig, dus dat brengt weer de nodige uitdaging met zich mee. Ik ga het allemaal meemaken. Ik neem even kort met jullie door welke spulletjes ik heb meegebracht om mezelf hier op te houden. Ik heb een daypack meegenomen met daarin een waterzak gevuld met kikkerkotsthee, wat jullie hebben gezien. Een opgetopte veldfles met drinkbaar water. Met een extra container erbij. Een raincover voor over mijn rugzak heen. Fjelldoeken en jervendoeken. Camerameuk, daar ontkom je niet aan als je de boel een beetje wil vastleggen, zoals ik nu doe. Survival kit, een soort van eerste hulp kit. Een blikje veldkugen, Convar. Drybag met een extra warme top, een laag, kleding. Wat instant koffie, thee. En een Convar veldkugen energiereep. Met een lepel. Vouwzaag. En een survival mes. Nou, wat zit er in die survival kit? Een stukje katoen, petsel, hoofdlamp, paracord, banklijn, slijpsteentje, een firesteel met wat tape op de achterkant, extra batterijen voor mijn petsel en een zaklampje. Koffer. Bescherming tegen de weerselementen, zoals regen, wind, deels kou. Nou, daarvoor heb ik mijn Fjelldoeken Original meegenomen. Dit ding is een gewicht waard in goud. Een prima uitrustingstuk om achter in je daypack te stoppen, zodat je altijd iets bij je draagt. Nou, dit ding is multifunctioneel te gebruiken. Het is namelijk een zitzak, een poncho. Je kunt het gebruiken als regenkleding dus. Maar ook is hij te gebruiken als een tarp. Hij heeft een reflecterende binnenkant. Daar kom ik later in de video nog even op terug. Maar dit wordt dus de basis voor mijn onderkomen.
onderkomen, shelter. Hij staat. Nou, ik denk dat het goed is. Mocht er nog een bui vallen nu of vannacht, dan zit ik er in ieder geval droog en beschut bij. Nou, ik denk dat ik er redelijk comfy bij zit zo op deze manier. Dus ik kan me zo prima redden. Nou, mocht je nou stranden in de wildernis, zorg er dan voor dat je dit soort zaken, het hebben van beschutting, dat je dat als een van de eerste dingen regelt. Want indien jij blootgesteld wordt voor de duur langer dan 3 uur aan de weerselementen zoals kou, regen, wind etc., dan bestaat er al een aannemelijke kans op onderkoeling. Raak je onderkoeld en heb je niet de beschikking over een vuur, een droge plek, warme slaapzak, droge kleding, dat soort zaken, dan heb je gewoon een heel groot probleem. En uiteindelijk ga je gewoon keihard de pijp uit. Zorg ervoor dat je dit de nodige aandacht geeft. Nou, ik heb een mooi bedje gemaakt. Ik lig op een verhoging en niet direct op de koude grond. En daarbovenop zit een laag sparretakken. En daarbovenop zit een moslaag. Dus mooi comfortabel zo. Een vuurreflector, oftewel een muurtje wat de warmte terug weerkaatst, reflecteert naar mijn onderkomen toe. Nou, hier zal zo meteen het vuur komen. En waar ik nog even op terug zal komen is mijn jervenduken. Die heeft aan de binnenkant een reflecterende coating. Dus de warmte van de jervenduken, van de coating, die zal deze kant op gereflecteerd worden. En hopelijk de warmte die tegen het muurtje aan komt, zal deze kant op gereflecteerd worden. Nou, de plek waar ik nu mijn bedje heb, dat is ongeveer het midden dan. Dus op deze manier hoop ik optimaal de warmte te benutten. Oké, so far so good. Het is nu tijd voor mijn dosis cafeïne. Echter heb ik nog geen vuur waarop ik iets warm kan maken. Oh, cheers. Lekker hoor. Lekker Barry. De klapzaag. Misschien een vrij religieuze toevoeging aan je daypack. Of niet. Begeef je in bergachtig terrein boven de boomgrens, dan misschien wel. Begeef je in een bosrijke omgeving, in de wildernis, ja, dan kan dit nog wel eens heel goed van pas komen.
Dit is dan een vrij grote klapzaag. Daarvoor heb ik expres voor gekozen. Voor een wat grotere. Je hebt ze ook kleiner, die wat handzamer zijn. Wat beter weg te stoppen zijn. Maar het vergemakkelijkt allerlei taken in en rondom het kamp. Zoals het maken van een verhoogd bed, zoals deze. Zo'n muurtje. En het maken van een onderkomen. En helemaal als je niet de beschikking hebt over een tarp of een zuil. En je moet een natuurlijk onderkomen maken. Dan is dit helemaal een waardevolle toevoeging. Nou, ik ga zo meteen brandhout verzamelen. En ook dan komt deze klapzaag weer helemaal tot zijn recht. Dus al met al een hele waardevolle toevoeging op je uitrusting. Water. Nou, dat is ook een van de dingen waar je druk over moet maken. Ik had mijn veldfles voor vertrek opgetopt en
Die is inmiddels leeg. Nou, de voorbereidingen voor het vuur zijn getroffen. De zaak is dat er een vuur komt, niet alleen om me warm te houden, maar ook om mijn water drinkbaar te maken. Nou, zoals jullie wellicht is opgevallen is dat de veldfles is van metaal en er zit daaronder ook nog een klapmok. Nou, beide van metaal, dus dat betekent dat ik erin kan koken. Dus ik ga zo meteen mijn water koken om het drinkbaar te maken. Nou, verder qua water heb ik een grote waterzak meegenomen. Er past heel wat in. Ik gok dat ik er 4 à 5 liter kikkerkotsthee in heb zitten. Dus ja, ik hoef voorlopig even niet op zoek te gaan naar een waterbron. Dus dat is weer een zorg minder. Dat is op zich wel fijn. Nou, normaliter gebruik ik een waterfilter om het drinkbaar te maken. Nou, die heb ik dus nu niet. Dus het is een beetje back to basics. En ik ga mijn veldfles even optoppen. En dan is het tijd om het vuur te leugten. Cheers! Het vuur staat inmiddels goed aan. Ik heb voor de Longfire methode gekozen. Ja, also known as de Denying Bonfire. Deze methode komt uit het hoge noorden. En met goede reden, want hij is gewoon heel effectief. Nou, Longfire, dus hij is lang. Ja, hij genereert een goede warmte. Verdeeld over de lengte van mijn onderkomen. En ja, ik kan er ook op koken op deze manier. Dus het is gewoon al met al heel effectief en ik ben helemaal fan van deze methode. Oké, ik zit er inmiddels warm en comfortabel bij. Nou, als ik normaal het bos in ga, dan neem ik natuurlijk een slaapzak mee en een matje als ik ga overnachten. Dit alles om mezelf natuurlijk zo comfortabel mogelijk te maken. Nou, in deze heb ik bewust een aantal spullen thuis gelaten en heb ik ervoor gekozen om wat minimalistisch te gaan. Waarom? Nou, allereerst omdat ik daar gewoon zin in had om mezelf weer even te prikkelen op deze manier. Op deze manier eens een keertje weer de nacht in het bos door te brengen.
Ten tweede, de lessons learned. Want door zaken in de praktijk te brengen en te ondergaan, te beleven, daar haal je gewoon een ontzettende leerwinst uit. Welke spullen je totaal niet zonder kan, zodat je die spullen dan, als je de wildernis intrekt, dat je die dan ook ten alle tijde bij je draagt en meeneemt. Maar dat zijn gewoon spullen waarmee je kan overleven. Maar er zijn ook bepaalde spullen waar je best zonder kan. En die op een andere methode, andere manier te vervangen zijn. Zo heb ik bijvoorbeeld een vuur, een verhoging, een bedje. Nou, dat zijn allemaal zaken, die kun je gewoon in de natuur maken. Maar al met al kom je er ook achter hoe hard het werken is om je broek op te houden op deze manier. Het is hard werken, maar het is een wisselwerking, want het loont zich dubbel en dwars weer terug. En die achterliggende gedachte moet je ten alle tijde houden. Mocht je gestrand raken in de wildernis en je hebt minimale spullen bij je, dat je gewoon aan de bak moet, dat je daar weer wat voor terugkrijgt. Elke situatie is natuurlijk weer anders, maar op deze manier ervaar je natuurlijk wel een klein beetje hoe het is om met minder spullen te overnachten, een overnachting te doen op deze manier. Ik vermaak me in ieder geval prima. Ik heb het heel erg naar mijn zin. Dus so far so good. Toppie. Bon appétit.
Goedemorgen. Nou, dat was weer een eleverend nachtje. Ik heb in de ochtend, vroeg in de ochtend nog wel even wat slaap kunnen pakken. En voor de rest heb ik kunnen rusten. En ben ik droog en warm gebleven de hele nacht. Dus dat is mooi. Nou, minder spullen mee. Dat is overduidelijk. Is hard werken om comfortabel te blijven. Nou, doe je dit niet, dan word je gewoon keihard afgestraft. Ja, en dan leer je het de hard way.